Sarantaki levert een bijdrage aan het populariseren van Surinaams muziek. En dat is mooi, daar levert ze een goede bijdrage in. Zeker richting jongeren. Na onderskat, gili bikate afaleti you know ma holy gili. Dus draai Sarantaki make u arki wan na gili productie. Sai seti, boy na onderskat, gili bikate afaleti you know ma holy gili. Welkom bij de tweede editie van het Sarantaki Journaal. Ik ben Elisa Toluut en daarnet hebt u mogen genieten van een terugblik uit de vorige aflevering. Zoals jullie weten is het de bedoeling dat we alle districten aandoen en ook dit keer hebben wij leuke, spannende en leerrijke momenten voor jullie. Wil jij meer weten? Blijf dan afgestemd, want dit is het Sarantaki Journaal. Hoe heet deze school? Helemaal? Voordat ik verder ga is de bedoeling dat we dus langs de scholen gaan. We een bezoekje brengen aan de kinderen van de districten. En dat jullie ook Surinamers zijn, toch? Ik wil even meegeven dat jullie allemaal nu op school zitten. De school is belangrijk. Blijf naar school gaan, ook als je straks slaagt van de lagere school en naar het MULO gaat of naar het LBGO of naar de technische school. Blijf je best doen op school, want ook als je artiest wil worden als ik, moet je kunnen lezen en schrijven en veel meer dan dat. Dus blijf naar school gaan, doe je best, ga ervoor en word wat je wil worden in de maatschappij. Without come back to your country and iedereen! Alla Suriname! Ik wil jullie dit meegeven. Jullie moeten allemaal je best doen op school. Je diploma is je eerste man en je eerste vrouw natuurlijk. Dus blijven jullie allemaal op school. Volgen jullie de leerkracht goed. En dat is mijn boodschap.
alle kinderen, voor de jeugd. Alles kan voor wie gelooft. De talenten moeten gewoon eruit gepikt worden. We hebben een heleboel talenten in Suriname. Sranantaki, mix, gaan jullie ervoor. Want heel de wereld moet zien dat Suriname heel veel talent heeft. Dat was leuk hè? Ik weet zeker dat jullie genoten hebben, want daarnet heb je mogen genieten van de positieve boodschappen, de artiesten, de enthousiaste kinderen die in de gelegenheid werden gesteld om hun talent te presenteren en een korte toespraak van het schoolhoofd. Applausje voor jezelf! Om die kinderen te motiveren, om toch wat te weten over Sranantaki. Als je elkaar niet lief hebt, dan krijg je een hele omwenteling van negativiteit. Elkaar lief hebben, dat is belangrijk. Goede communicatie, geen slechte communicatie. Iedereen moet met elkaar kunnen communiceren. Dan loopt het wel goed af voor Suriname. En samen staan we sterk. Als je geen diploma hebt, je hebt niks, ga je aan de kant staan. Als Suriname met jou vechten. Als Suriname met jou vechten. Ja? Een applausje voor jezelf. Jullie waren geweldig. En zo is het dus toegegaan te OS Totnes met inspirerende woorden van de directrice, zoals goede communicatie, elkaar liefhebben en samen staan wij sterk. Neem jij dat dus zeker mee. Maar we kunnen dus niet in Coroni zijn zonder de Tata Colin school bezocht te hebben. Ja, spannend hè, wat wij daar meegemaakt hebben? Kijk maar even met me mee. DJ Gilly is hier, hij staat nu op de Tata Colin school Coroni. Hij is number 1 DJ of Suriname. Ze horen altijd van DJ Gilly. Velen hebben u nooit gezien, dus dan worden ze nu in de gelegenheid gesteld om te zien. En van hieruit wil ik een beroep op u doen om die kinderen dan ook te motiveren. Dat is dus precies wat de Sranantaki districtentour inhoudt. We zijn er om de kinderen te motiveren, te inspireren en ze te helpen hun talent te ontwikkelen. Maar behalve de Sranantaki districtentour kennen we allemaal de populaire Sranantaki mix met de leuke en drukbezochte shows die elk jaar weer gehouden wordt, waardoor dit jaar de 9e editie gelaunched wordt. Zorg jij ervoor dat jij dit jaar er ook bij bent, want geselecteerden van de Sranantaki districtentour zullen jullie meemaken in een van onze shows. Avonddenken. Waarom? Ik weet het niet. Zing! Ga door. Zo mooi. Ja, ze hebben een soort vrees, weet u. Ze hebben echt het gevoel, ze willen niet uitgelachen worden. Dus laat ik dat netjes zeggen. We woke up in the kitchen saying, how the hell this did happen, oh baby. Drunk in love, baby, all night. Last thing I remember is our beautiful bodies crying over that club. Drunk in love, we be all night. Love, love, we be all night. Love, love, we be all night. Ik ben 18 jaar en ik ben heel verlegen. Maar ik heb heel veel zenuwen en ik hoop dat Sranantaki daaraan met mij gaat werken. En ik heb er heel veel zin in. I saw the light inside, so shine bright tonight.
bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Dankjewel. Nee. Ik moet zeggen dankjewel. Huh? Weet je, ik ga het aan niemand vragen. Ik ga het gewoon zelf zeggen. Ik vind je geweldig. Zou je graag een liedje met Takisha willen zingen? Ja? Take my breath away and show me you would stay. If only you and that's the way we'll stay. And I'll take you there to my secret hideaway. Heel mooi, ik ben erg onder de indruk van je stem. En het maakt niet uit als we tegenslagen, dan kom je moet gewoon verder zingen. Ja, schat? Echt. Je moet brazen. Oké, ik heb een vrij postige vraag voor je. Wie is je eerste man? Nog eens? Wie is je eerste man? Mijn diploma natuurlijk. Wie? Mijn diploma natuurlijk. Dus dat bedoel ik toch? Ja toch, of niet? Ik wil jullie zeggen, if you hebt talent, laat je zien, laat je ontdekken. Ga ervoor, sta erachter, sta achter jezelf eigenlijk. Geloof in jezelf. Ja toch? En Abba Bribi in amana lucht toe, dat ook je kracht die. En stond te blozen daarnet. Jullie hebben echt een prachtige stem. Werk aan je stem. Jouw stemarticulatie is ook goed. De jouwe ook. Dus werk hard aan je stem. Maar verwaarloos je school niet. Dat vooral. Goed? Oké, luister. Oké, yes, Hier wil ik dus aan, hier krijg ik leven. Hier is de basis, hier is de zeker. Hier is die pressie, hier is die dressie. Hier komt me Attila binnen à la pressie. Ja, je weet zelf, Coroni krijgt 11. En tot slot brachten wij een bezoek aan OS Wageningen, waar het ons ten oren werd gebracht in ons vorig bezoek dat de jeugdtandverzorging een koelsysteem ontbrak. Wij van de organisatie hebben dus gehoor gegeven hieraan en hebben dus met heel veel liefde in het belang van de gezondheidszorg en de kinderen een airconditioning gedoneerd. Dat de leerlingen, de leerkrachten en de overige mensen die er gebruik van maken, verder hiervan mogen genieten. Dankjewel. Alles onthouden en ook voor mijn toekomstige collega's. We zijn heel erg blij mee. Ik weet zeker dat iedereen talent heeft gekregen van God, of niet? Ja toch? En je moet het gebruiken. En dat is wat de organisatie Sranataki dus wil gaan doen samen met jullie. Jullie te ondersteunen, dat jullie talent kunnen gebruiken. En dat wij jullie verder ondersteunen daarmee. Ilang leven is groeien, kijk eens goed om je heen. Wat is nodig om op te groeien, jij bent niet alleen. Met jou zo compleet alleen.
boomba, se ne wacht je nou een womie. Chris wat aan denken, alleen in kon, heel verder, ik denk die lijkt closer. Soms aan die wani en soms aan die wani en ik doe en die af aan die en de en ik aan wat die is ster. Prioriteit in die lijkt mee, maar ik doe man, ik kan monitoren, ik serena. Ga naar school, laat de school niet. En je mooiheid heb je van God gehad, daarmee mag je koesteren, maar vergeet educatie niet. Ja? Dat was de envelop. We kunnen niet verder. Oké? Jullie zijn geweldig. Jullie gedragen jullie en dat vinden we netjes. Dus een applausje voor jullie zelf nogmaals. Dit was het dan voor deze aflevering van het Saranantaki Journaal. Blijf ons volgen, want we zijn binnenkort in een ander district. En wie weet is het jouw district. Ik kondig dan hierbij af en zeg graag tot de volgende keer. Doei! Hey, hey, hey.